Het gaat benammen om medewerkers van de afdeling IT en het callcenter. Kwartlien waard toch flexwerkers nog actieviert omdat ze haar een baan verliezen zo'n. Nou kiest ING Valjouwert omdat hier een grote afdeling klantenservice zit die het goed gear werkt met het callcenter. Wat we heel duidelijk hebben gezegd, en dat is een weloverwogen keuze geweest, dat Leeuwarden strategisch enorm belangrijk is voor ING. En dat is ook de reden waarom we de activiteiten vanuit Arnhem gaan verhuizen naar Leeuwarden. En dat we dat combineren met de activiteiten die al in Leeuwarden zitten, namelijk de back-office activiteiten. Ljouwert had het de laatste tijd dreig maar het verlies van banen van benammen Rijksdiensten die te stad verlitten. Burgemeester Kronen is blied. Nou, het is ook een fantastisch bericht, omdat iedereen natuurlijk weet, de financiële sector heeft het moeilijk. Maar daarom hebben ze ook gezegd, we gaan ons concentreren in plaatsen waar het werk het beste plaatsvindt. En dat is met name ook Leeuwarden. Het is een strategische plek voor ING, overigens ook voor andere financiële instellingen. Dus het is een hele goede week. Zo had ik Egon van de week onjong dat de verzekerder hier blijven wil en in een nieuw gebouw komt.